Ik zie de leegheid in de ogen van mensen met vervlogen dromen, die door het leven zijn bedrogen. Hun laatste hoop is hen ontnomen. En door de ontevreden steden jaagt de pijn door oude straten. De dreiging komt steeds dichterbij, maar ik heb een medicijn. Ik heb jou lief, ik heb je liever, liever dan mijn leven, dan om het even, want ik heb jou lief. Ik heb je liever, liever, liefste, elke dag.